Oké, daar zijn we weer. Week 4 met een update van Melis, Marinies en Radians. We gaan weer een mooie vlog van maken. Wat opvallend is deze week is dat de tweede tros zien we echt behoorlijk veel bloemetjes. Dus er zit leuk balans in de plant. Kopdikte is niet te gek. We zitten rond de 9,5, 10 mm. Bij eigenlijk alle drie. De Marinies ietsje dikker, maar op zich ook netjes in balans. En daarnaast wat we ook gedaan hebben deze week is een S-haak op de stam gezet. Ja, verder draaien we een etmaal van 17 graden met een goed dag-nachtverschil. Dus laten we nu even naar het gewas gaan kijken. Nou, hier Melis. Het zijn al leuke knikkertjes aan het worden. Haast lodders zelfs. En de tweede tros begint ook al te zetten. En we hebben ook leuke bevlieging, goede bevlieging. Dus gaat eigenlijk goed naar ons zin. Nou, aan deze kant Marinies. Ook netjes 4 tomaten aan de eerste tros. Die zijn goed gezet. En de tweede tros die bloeit ook al netjes. Ook hier, ja, hij staat in balans. Hij ligt uiteraard iets achter op de Melis, maar hij staat goed in balans. Dan hebben we hier de Radians, ook in de onbelichte kas. En wat vooral opvallend is, en dat geldt eigenlijk ook voor de andere twee naast de Radians, is dat we in de onbelichte teelt het zichtbaar worden van de peppinovirus nog erg tegenvalt, zeg maar. We hadden verwacht dat hij nog meer zou tonen als dat hij nu toont. Er zit gewoon lekker groei in, nog weinig brandnetelblad. Maar verder, qua ontwikkeling gaat het goed. Hier zijn we aangeland in de belichte teelt. En wat kan ik vertellen van de belichte teelt? Deze week hebben we de 10 kilo productie aangetipt. Dus dat is altijd weer een mijlpaal voor ons als Experience Center. Nog geen echte grote verschillen tussen de verschillende rassen. Dus dat zal later in het seizoen komen, denk ik. Daarnaast is het zo dat wat opvalt in de belichte teelt is dat we zien de wankleurigheid weer een klein beetje terugkomen. En daarnaast is het ook zo dat we hebben een eerste botrytis stipje gevonden. We zitten er bovenop om het ook aan te pakken, maar dat betekent wel dat we op het randje zitten qua teelt. Dus we gaan zo even naar het gewas kijken. Hier staan we boven in het gewas met links de Marinies en rechts de Melis. Wat we deze week vooral zien in het gewas is dat het wat rommelig toont. Maar dat heeft ermee te maken dat de laatste stengels zijn erbij gemaakt voor de eindafstand 3,75. En die laatste stengel die hangt er nu echt uit, dus daardoor toont het wat rommelig. Daarnaast is het zo dat we zitten al weken op hetzelfde regime qua instellingen en qua resultaat. Dus we zitten al weken op een etmaal van 19 graden. En dat is ook het mooie van telen onder belichting, dat het redelijk stabiel kun je telen. Als laatste Radians in de belichte teelt. Gaat eigenlijk ook redelijk naar ons zin. Groeit sterk, netjes in balans en de ontwikkeling gaat goed door. Je ziet hier eigenlijk weinig bladrandjes. Dus toch weer een stukje sterker als Melis daarin. Ja, om nog een kleine update te geven over de biologie. We zien de witte vlieg een klein beetje toenemen. Maar tot nu toe kunnen we alles nog goed in controle houden met Encarsia. En tot zover de vlog van deze week. Ik hoop jullie volgende week weer te zien. Tot volgende week.